Het terras van Café Het Hoekje in Verwerd zit graatvol. Dat is ik net zo gek, maar dit waar. Wat wel bijzonder is dat de kroeg daar staan een kamer is door een dwarpscorporatie. En dat betekent dat haast alle mensen die hier op het terras zitten, ik een beetje kroegbaas binnen. Ik al liek het dan net Els niet had dat te beseffen. Theoretisch ben ik kroegeigenaar inderdaad. Ik doe mij in een coöperatie, maar dat veelt net zo. Ik ben gewoon bezoeker. Ik vind dus dat we als dorp zijnde meedoen moesten om dit weer in stand te krijgen. Ja. Want we hebben het meest draaien hier dat het dicht weer. Nou, ik vind het wel heel bijzonder eigenlijk dat het zo van elkaar kregen had. Want verder vind ik tenminste, die blinkt net uit het samen één. En dat het toch zo realiseerd is, dat vind ik heel bijzonder. Omdat de oldtimers van de Alversterrentocht goed voorbij komen, is het terras en het cafetaria alvast open. De rest komt letter. Meer dan 170 verwerders hebben heel geïnvesteerd om ervoor te zorgen dat het hoekje weer open kon. De initiatiefnemers binnen blij met dat resultaat. Je begint erom, maar je weet net wat je verwacht kan. Het is net dat je zegt van jongens, ja, de halve zoveel tassezing of zo, daar ben we helemaal niet mee begonnen. We hebben gewoon het idee gelanceerd en vervolgens hebben wij vragen van ja, waar doet mij? En dan binnen 14 dagen dat je op 80.000 zit. Nou, dat zijn bijzondere dingen. Ze binnen er net Hielendal. De kroeg wordt de komende tijd ombouwd naar Eat Café. Er moet nog wat yield bij. Wij hebben dus nog zo'n 16.500 nodig. Dus je wordt wel een goede dag om te lobbyen. Ja, inderdaad. Dus we moeten nog bij de mensen los. Zit er nog wat extra in het vet. In juni kan je jongens komen om hier voor de tafeltjes om te eten. En dan gaat deze Mierskipskroeg echt los.